Op deze derde dag van het trainingskamp in Zeeland is FC Utrecht afgereisd naar België. Oefenwedstrijd op bezoek bij Club Brugge. En Utrecht begint fris. Voorzet van Silla, de kopbal van Doefikas. En dan hebben we amper 20 seconden gespeeld op het sportcomplex van Club Brugge. Vormen naar Lang. Nederlanders op het veld bij de Belgen. Lang met het balverlies. En Van der Streek neemt over. Boezeïd gevonden. Daar ligt inderdaad de ruimte. Maar de Belgische aanvaller met een schot. Dat toch de juiste richting. En ook zeker kracht mist. Meijer. Man met een verleden bij Groningen. En in de kluts belandt de bal voor de voeten van Noah Lang. Eén keer kappen. Klaarleggen voor het linkerbeen. En dit is toch de kwaliteit van Noah Lang. Spelmaker bij Club Brugge. We hebben hem nog niet gezien in dit oefenduel. Maar ja, de eerste de beste kans is het dus gelijk raak. Lang. Versneld langs Van der Hoorn. Ook Lotin gezien. Lang met een splijtende paas. En de Ketelaren staat dan vrij. De Ketelaren. Het blok van Van der Kust en ook Viergever. En dat was nodig ook. Om dit toptalent van Club Brugge af te stoppen. De Ketelaren die na verluidt in de belangstelling staat. Van een tal van mooie clubs in Europa. Voorzet Meijer en dan in de eigen goal gewerkt door Viergever. Ja, de Ketelaren die koeltjes reageert. Geholpen door Viergever. En de stand dus 2-0. De thuisploeg laat bij Vlagen toch een mooi tiki-taka voetbal zien. Is ook al iets verder in de voorbereiding dan FC Utrecht. Speelt aankomende zondag de Supercup tegen Gent. En krijgt hier weer een kans via de Ketelaren. Redding van Bargas. Utrecht dan weer met Boussaïd. Doefikas gevonden. Van afstand geschoten en de redding van Mignolet. Was toch een listige poging van deze Griekse spits. En zijn ploeg, die van Fraser, voetbalt heel aardig mee tegen Brugge. Sterker nog, het gaat ook scoren. Doefikas met een doelpunt vlak na die schotkans. Maar daar ging toch een behoorlijke misser in de defensie van Brugge aan vooraf. Mignolet omspeelt, dat is knap van Doefikas. En de spanning, zover je daarvan kan spreken in een oefenduel, terug in de wedstrijd. Bargas zet zijn muur neer. Vrije trap, Brugge, getrapt door Vormer, redding Bargas. Ja, prima poging, maar ook heerlijk gestrekt door de Griekse doelman van FC Utrecht. Meijer met de voorzet dan. Van der Kust komt weg. Doefikas houdt die bal prima bij zich. Boef richting Silla. Behoorlijk wat ruimte voor de Fransman. Het wachten is op aansluiting. Silla die voor het schot gaat. En de redding van Mignolet. Doelman sinds 2019 bij Brugge. Vrije trap Boef. Begin van de tweede helft. Hachelijke situatie in de maak en dus tot de hoekschop verwerkt. Brugge dat een volledig nieuw elftal in de tweede helft op heeft gesteld. Utrecht dat na een uur spelen 9 wissels toepast. Daar is de thuisploeg na balverlies van Lotin. Mooie versnelling en daar staat vogelvrij Ferran Jutgla, de Spanjaard van Club Brugge. En dan wordt dat de balverlies op het middenveld toch keihard afgestraft en is de stand 3-1. Weer over die linkerkant, Brugge. En weer vrij in het centrum, Jutgla. Ja, het lijkt toch een kopie te zijn van die eerste goal van hem. Een paar minuten geleden. Stand inmiddels 4-1. En dan loopt de thuisploeg toch behoorlijk uit in het oefenduel. Utrecht met El Asrak. En Rollins aan de rechterkant. Mooi wippertje naar Mahi. In één keer geschoten. En dit is toch een prachttreffer van FC Utrecht. Ja, het gebeurt allemaal tamelijk laat. 88ste minuut. Maar goed, een mooi moment voor Mahi. Heerlijk diagonaal binnengeschoten. Maakt de stand logischerwijs allemaal wat draaglijker. Utrecht verliest mede dankzij 2 goals van deze Jutgla met 4-2 van Club Brugge. In zonder twijfel een interessant en leerzaam duel voor zijn ploeg. En ik denk in de eerste helft hebben we 5 echt hele goede kansen gehad. Ja, die moeten er wel in tegen dit soort ploegen. En jij merkt dat zij maken het meteen af, de mogelijkheden die zij krijgen. En dat is waarom ik heel graag dit soort wedstrijden wil spelen. Want je wordt getest, je ziet wat beter moet, maar je ziet ook vooral waar je naartoe moet om
goed te spelen. De eerste helft vond ik echt ons wel zeer behoorlijk spelen. Maar wat er nodig is in die eindfase om die wedstrijden naar je toe te trekken. Dus de eerste helft was ik wel tevreden, gezien de verhoudingen, de ploeg waar je tegen speelt, de namen die op dat moment erin staan. Dus ik was over de eerste helft, het grootste gedeelte van mijn spelers, was ik wel tevreden. Ja, iedereen is denk ik goed onderweg. Iedereen laat goede dingen zien. Er is goede energie in de groep. Dus ik sta daar wel positief in. Ondanks die eigen goal een prima partij gespeeld. Ja, die eigen goal die blijft daar wel aan terugkomen. Dat zijn geen leuke dingen. Hij stuit het net op en dan hoop je nog dat Frassim kan houden. Maar hij zat er goed in. Nee, dat is heel vervelend. Maar dan moet je ook weer snel overheen stappen. Die fouten gebeuren. Gelukkig nu. In de voorbereiding. Dat is weer een taakje dat beter moet. Tweede helft vind ik eerlijk gezegd, daar moet ik ook naar kijken. Maar dan kijk ik meer naar het individu. Hè. Ik vond dat Quinten heel goed inviel na rust. Ik vond dat Kluivert het behoorlijk goed invulde. Dus dan kijk ik veel meer naar het individu. De eerste helft kijk je echt naar de ploeg. Ik vind alleen dat we qua kansen, daar moeten we gewoon veel beter mee omgaan. Maar ik vond het niet besluiteloos eerlijk gezegd. Ja, ik praat nu over de eerste helft. Daar zag ik heel veel goede dingen eigenlijk. En dat kunnen we meenemen. En ook lessen trekken. Hoe we beter de opbouw kunnen verzorgen. Snel het kunnen zien op het veld waar de ruimte liggen. Drukmomentjes die soms beter konden. Dus wat ik zeg, het was eigenlijk een nuttige wedstrijd denk ik. Vorig jaar werd het 4-2 voor Utrecht. Vandaag een 4-2 nederlaag. Volgend jaar een best of three organiseren. Nou, het zou mooi zijn. Ik vind dit wel een fantastische club. En goede clubs om tegen te oefenen, dus wat mij betreft graag. Ja, nee, dat denk ik wel. Staat 1-1 nu daarin, ja, dan weten we wat ons te doen staat.